gonna quit my job down at the car wash. Let my mama hate me by note. My son and my left case, the with my guitar under my coat. I had docked all the way down in Memphis, got a room at the YMCA. And for the next 3 weeks I wanna hunt and die, I've been looking for a place to play. Well, I thought my picket would set on fire, but nobody wanted to hire a guitar man. Well, I knew about a star that dead down in Memphis. I ran out of money and luck, so I bought me a ride down to Maine, to Georgia on an overloaded pork truck. I thumped on down to Panama City, starting picking out some of them old night boys, hoping I could make myself a dollar making music on my guitar. I got the same old story, the old night pierce. There ain't no room right here for a guitar man. So I slept in the hobo jungles, I rode 1,000 miles of track. Till I find myself Mobile, Alabama, had a club they called Big Jacks. A little four-piece band was jamming, so I took my guitar and I set in. I show what a band would sound like with a sweet little guitar man. Show some. If you ever take a trip down to the ocean, find yourself around Mobile. Make it on out to a club called Jack's if you got a little time to kill. Just follow that crowd of people you ride up on the sand dance floor. Dig at the finest little five-piece group on Madonna go to Mexico. Guess who's leading that five-piece band? What did you know is that swinging little guitar man? Ik heb natuurlijk vernomen dat je een nieuw album hebt. Nou ja, een nieuw album, een album, This Is Me. Ja, kan je daar een beetje over vertellen, hoe ben je erop gekomen en wat voor soort liedjes, alleen covers of ook zelf geschreven? Nou, het album is tot stand gekomen doordat ik toch een eigen stijl wilde ontwikkelen. Of tenminste, waar ik eigenlijk al heel lang mee bezig ben. Maar wat ik nu toch eens een keer wilde voortzetten. En het album is voornamelijk basic rock and roll. Een beetje country invloed. Klein beetje blues misschien, soul. En ik noem het eigenlijk zelf rock and soul. Zijn lekkere meezingbare liedjes ook. Lekker gemakkelijk in het gehoor. En ik was er eigenlijk al een tijdje mee aan het schrijven. De meeste liedjes heb ik zelf geschreven ook. Er staat één cover op, geloof ik. Dat is Bring It On Home van Sam Cooke. De meeste liedjes heb ik zelf geschreven en... het is eigenlijk het. Op dit moment is het een album wat gewoon heel goed draait. Wat heel goed verkoopt ook. Zelfs in deze tijd. En ook de videoclips en de liedjes gaan heel erg goed in het land. Dus ik ben heel erg tevreden mee. Ik zag ook dat je twee nieuwe kerstshows hebt. Die bijna uitverkocht zijn, als ik het goed heb. Ze zijn al uitverkocht. Ja. Nou, niet nagaan. Wat kunnen we daar verwachten? Ik ga natuurlijk de bekende kerstliedjes zingen. Liedjes als van Wham, Mud, Lonely This Christmas. Zelfs liedjes van de Eagles. Gok ook Elvis. Zeker ook Elvis liedjes, ja zeker. Maar het is niet een kerstshow die voornamelijk in het teken staat van Elvis. Het is eigenlijk gewoon echt een kerstshow op zich. En het wordt gewoon heel gezellig. We hebben danseressen erbij met kerstpakjes aan. Live band, decoratie, heel mooi versierd allemaal. Iedereen komt echt in de kerststemming, kan ik zeggen. Wat kunnen we volgend jaar nog van je verwachten na de Christmas shows? We gaan sowieso weer bezig met een nieuwe single die van het album This Is Me afkomt. Het liedje heet Turn Back Time. En we gaan er weer een hele mooie clip bij opnemen. Want de clips die ik opneem, die zijn ook best wel uitgebreid, zeg maar. Het zijn een soort minifilms, als het ware. Een beetje Amerikaanse stijl. En ik ben er heel trots op. Afgelopen jaar hebben we Julie opgenomen en Come A Little Bit Closer. En die liedjes hebben het heel goed gedaan. En ook die clips vind ik gewoon leuk om te maken. Omdat ik gewoon eigenlijk zelf me daar heel veel mee bemoei. Omdat ik zelf het regisseer ook. Ik teken de screenshots. Ik maak een soort van, hoe noem je dat? Een soort script, ja. Bedankt, Marcel. Een soort script. En dat vind ik gewoon heel leuk om te doen. En ook om de locaties uit te zoeken. En gewoon alle mensen die erbij passen. Gewoon om alles uit te zoeken en zo. En, dus daar gaan we dit jaar ook weer mee aan de slag. En er komen natuurlijk heel veel concerten aan. En we staan op een aantal festivals weer. Met mijn band. Dus is genoeg te doen.
If you could see me now, wanna say that she would rather hold. I wanna say she'd rather be alone. You could only see me now, and I can hold you now. Just for a moment, if I could really make you mine. Just for a while, turn back the hands of time. If I could only hold you now. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking that comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my chains, and lying in your loving arms again. You could hear me now, singing somewhere in the lonely night, dreaming of the arms that held me tight. You could only hear me now. I've been too long in the wind, too long in the rain, taking any comfort that I can. Looking back and longing for the freedom of my chains, lying in your loving arms again. I can almost feel your loving arms again.